Dat one zaki you ready bakka. Dat we bigge bar vanaf Post 0, Wall Street. Dem bus, pick-up truck en taxichauffeur. De man na car wash tappen naar Duisburgland. Im sabi in Sodom. Nestokots komt een latour. Goodfellas na Tonji. Turkey North Society. De commit a personeel van alle grote en kleine handelszaken. We zien. Na a decaloog. Afgestudeerd van decalogische faculteit. Gespecialiseerd in de decalogische wetenschappen. Master in decalogie. EGG gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig gezellig gezegd, in UAG-programma. Tapadek. En voor alle duidelijkheid. We barbecue you regelmatig. Dat no do me, no share, no jump taki. If you nog volvo, tak werkelijk a bron voor bij je kies a informatie. Na Bununus, Bundesliga, Dikke Willem zingt. Voordat je iets gaat delen, gaat sharen, commentaar erop gaat leveren. Check die statistics. Dus check de statistieken en check if Asansa jouw taxibedrijf full tank na 100% de waarheid. Want one biggie opschudding. De uit Hollands resma bel me. Cedric, wat gebeurt er daar op Klaaskriek? Decaloog Juama TAD. Inoma meldoen. Sa gebeur. Want u Jeremia tak wan D8 bulldozer, tap wan pondo, klap over, fos mat dede, 60 mat de ambulance, 29 mat na peluku, todo bere kon draait een gado jong. Wachtie even jong. Eventjes ernstig. Calm down. Want Miranda, luku a filmpje en dat gelijk als aan kooi me in het boy. Wan man die schaatsen op wan lokade, dus Dikke Willem zingt. Ik ben wel bijna overal in Suriname al geweest. Dus dan, luku is daar Klaaskriek. Dus met Luko, als ik dingen kan zien die me werkelijk duidelijk kunnen maken dat het gaat om de plaats Klaaskriek, maar uit decalogische informatie, dat komt Biggie Bar, de maafmidapa Nederland, Amsterdam, zij vol voor decalogie, Bimre, de mana ondrobon, dat pe Maku en zo, en Maku zei denk je, Arki, zie, luister, begrijp en verstaan, een filmpje. Die is circulair. Lijkt een aas hier op zoek naar een dode prooi. Op FB, WhatsApp en smij zin en gimakandra onderling. Luister, het is niet van Klaaskriek. Nee, punt 1. Ko begin poer dat uit de wereld. Want a heel weekend ben ik geconsumeerd door een filmpje. Tramai tak het kan toch niet. Nee, wat de regering moest doen als nog kan. Nee. Dat filmpje is niet van Klaaskriek. Zo, einde. Punt. Oké, zo. We arki, zie. Luister, hoor, kijk, begrijp en verstaan. Want hoe kon je er naar BVL? En de bond van niet de bond van lesbi, nee, naar de bond van leraren in Suriname. En als heeft binnenkort een nieuwe voorzitter. De vakbondsleider Wilgo zonder masker valies, die maakt bekend dat hij ook gaat gaan stoppen met dat ding, man. Want eigenlijk na continental aan mij gebruikt de productive modus, isabi toch, die aan mij blakka wiranga modus, zoals kan tan jongen, man. Ik krap er die blakka modus na jonga kimetek at you so. Maar Arki, zie, luister, hoor, kijk, begrijp en verstaan. De vakbondsleider Wilgo zonder maskervalies zwaait na 29 jaren af. In januari 2019 draagt hij officieel de hamer over aan mevrouw Reshma Mangre. Je kent die ene mooie vrouw met die bolle wangen toch, zo mooi lang haar. Ze lijkt echt op een vrouw uit een Bollywood film als je goed naar haar kijkt. Zo. Wel, im gebreken taki. Valies kondigde laatst zondag bij de afsluiting voor als MBVL naar een Lalaroek gebouw dat mag geven aan tak het is welletjes geweest. Niet het is welletjes, niet het is welletjes geweest, want dat is een sarigba. Voor hem is het voldoende. Laat iemand anders dit hamertje Amra overnemen. Want Wilgo zonder masker, hij was klein eens.
En dan was er carnaval op school. Dan heeft je vrouw aan hem gezegd, Wilgo, jij hoeft niet met een masker te komen carnaval. Je begrijpt wat ik bedoel? Dus dat kon af dat ik... Nee, je begreep nu. Sabi de aning, Wilgo, zonder masker zo. Dus na zoveel jaar leiding te hebben gegeven aan de BVL. En een x-aantal jaren ook leiding te hebben gegeven aan de nieuwe organisatie als, zeg meneer Wilgo, zonder maskervalies, Takasansari. Dus mevrouw Rishma Mangere neemt de hamer over in januari. Wij ben en blijven benieuwd. Tapa dek. En in een weekend, want er is een hoor a heer volk bezig toe. De wapenbroeders Humi Tapa dek, onze beste kameraad. Want altijd met bar de MSD'er, Bikers Unit. Weet je met bar alle de eenheden apart. ATEFD bestaat. RBT midden, voor, achter, zuid en noord. Alle de politieposten, de reguliere agenten, de Massadina surveillance. Zo we arki alle wapendragers. Zo. Want im geberekend taki krantenkop. Lek van spookvoebak dat ben takasangba. Organisatoren die agenten met wapens weren zijn brutaal. Hoe bedoel je brutaal? We arki, zie, luister, hoor, kijk, begrijp en verstaan. Het komt vaker voor dat onze beste kameraad, we hebben over de Haikisi Boy, de zonen van Herman, dat toegang wordt geweigerd naar een evenement omdat ze hun dienstwapen bij zich hebben. En naar zeggen voor hun vriend Narden, hoofdinspecteur dat voor voorlichting, dan mag geven aantak naar vergaande vrijpostigheid. Zo. Maar Arkino, kom gia heer Tori. Meki verstam a historie, baka ap chimpi story. Want if igwawa evenement en a bardape, so pinyang guaide, da alasan kan tel so pinyang. En da ika ap mang inap dipi, sa misschien is deze week nog bekeurd door een politieagent. Nee, me schets even een scenario goed, jaren. Omdat na Tapa dek a decologisch faculteit en zomaar een programma die win a Carlos Linger Grand Tangi Award die a beste informatief programma in 2018. Dus we melden je gewoon naar een voorbeeld. Voor kan je kan Lucas zaak een beetje anders. Stel je voor, like van lyrics blam naar is Moses Bibi singasan. Stel je voor, wat agent bekeur je die na wiki. Stel je voor, dat je na dansie is seki. Stel je voor, de agent dat trapt me. Stel je voor, stel je voor, stel je voor. Want al dat soort zaken kunnen gebeuren. Vandaar dat organisatoren vaker aangeven dat je nog kan komen naar je gong in appressie. Want u op security ba, we hebben geen extra security nodig. Zo. Wel naar zeggen voor hun vrienden. Dat is dit vergaande vrijpostigheid. Maar mi saptak omescoot, matif mi saptak altijd pedende agonde. Lek van Vibes Cartel besinga santo. Anyway mi stand up mi gonde. Anyway mi stand up dat wis pemit napu agonde. Wis na kerki sonde mi gonde. Je begrijpt samen bedoel alles hippie luku go aan jonde. Oh. Wel im geberekend taki. Naar zeggen voor Rivelino Eik, woordvoerder van de politiebond. Dat man tak het kan niet, het past niet en het is niet anders dat jouw wapen altijd bij jou moet zijn. De man tak eigenlijk een wapen na die tweede vrouw. Nee, bijna die vrouw streft net zo dichtbij. Want ook al ga je naar het toilet, een wapen moest dat. Oké, je gaat niet samen met je vrouw in het toilet. Toch stel je voor me bedoel. Anders zouden ze toch 2 persoons toiletten maken. Nee, maar serieus, is wel een idee dat maar ook in de bouwsector. Koluku echt even de koppel loopt dus revie. Laten we een 2 persoons toilet maken en kijken als de mensen samen op het. Nee, jongens, ik kom met mijn haar en visie zo. Maar na een gong moet je wel op het toilet zijn. Want anyway, je staan op je gonde. Zo. Dat nasa inspecteur Rivelino Eik, het taxibedrijf over authoritie. Dat het kan niet, het past niet en het hoort niet zo. Dat een politieagent zijn wapen aan iemand anders zou moeten geven. Zo. Maar je kent Kesho Persat Gangaram Pandita. Oru Woyoskotu. De Karama Estafette Police. Er is Massabe Celsius den Gruntu Sea Passi. Bechina Eastern Kesho. Dat de baby
bigi run like Usain Bolt, run, en een hinkstap sprong, maar al rennen met hun groente en al, wil na zeggen voor Kesho Persat Gangaram Pandi, ex-politieagent, nu in zijn hoedanigheid als volksvertegenwoordiger DNA-lid, dan maar geeft aan dat agenten die niet gecontroleerd willen worden, dan niet naar die activiteiten moeten gaan. Hey, zo, look at dat, omesko te harwa lochuri. Nee, maar even ernstig, het leven van een politieagent en wapendrager is een ander leven. Nee, look van de woord. Nee, maar je nog kan chillen als een prespe arover en chillen toch? Nee, dus ook dat je ernstig naar ons refi toch? Oh, en dat gemeenschap en last respectie, want je deed naar SMDP en dat je woord de maar een raaspas. Je begrijpt wat ik bedoel zo. Maar dat zeggen voor Kesho Persat Gangaram Pandi is legitimatie altijd verplicht voor een politieagent die niet in uniform is, dus dat hem geberekend dat de meningen die verdeelt. Maar dat zeggen voor hun vrienden, dat de organisatoren voor de show, ze weer de politieagent met wapen de tak de mag Dorothy in appressie voor consec dengo diep chiso wel ze zijn vrijpostig. Wij ben en beleven benieuwd. Tapa dek. Wel, stel je voor. Ja, stel je voor dat ik Dorothy kanaal 6 voor een check-up of kanaal 6 voor een begeleiding. Wel, wanneer ik zeg kanaal 6 en je dit programma al een tijdje volgt, dan weet je waar ik bedoel. Want je hebt Radio 10, dat naar kanaal 10. Kook altijd maar kanaal 10. Dat is, let's say, kanaal 10 heb je STVS, de massa Gwent valuit regelmatig. Dat is waar we door kanaal 8, oké, ja, zuiver. En die buren van kanaal 8 zijn kanaal 6, zo, LPI, PCS, we bedoel zo. Wel, im gebareken taki, u bij Jeremia, taki, den leerkrachten voor Hendrikschool, bokis wapching begeleiding, dus desref bo tune in, tap ascender, niet SCCN, me bedoeleren, tap kanaal 6, en im gebareken, het is nog een taboesfeer in Suriname. Want stel je voor dat je zegt, ik moet morgen even naar PCS gaan voor een behandeling. Heer Birti, mi ga de fonds, mi ei low. Nee, serieus. Meisje at de inschrijf tegen en of ik go schrijf op Facebook of go tegen bakere. Maar Sam inschrijf tegen me. Ze moet naar de isa pego kanaal 6 am go give on. Dat moet veel lauw zo. Wel, in volksmond is het nog een taboe om psychisch begeleid te worden op het psychiatrisch centrum of in het bij Fudoro Cholera alas moutak je loudroep. Je gebareken samen, je verstaat samen taxibedrijf. Oké, zo. Dus in gebareken taki. Veel leerkrachten zijn het niet mee eens dat ze bij het Psychiatrisch Centrum Suriname PCS zouden moeten worden begeleid. Want in gebareken taki, want toegevallen voor zelfdoding nou aan toe leerlingen dat het op Ascoro Jari. Tjauw een bepaalde sfeer komt en het is misschien moeilijk voor iedereen om het te verwerken. Want sommige mensen kunnen gewoon ermee omgaan. Maar trouwens, ik is juist more tackle in een situatie die dus dat de man bij gebreken dat laten we het dan doen waarbij we die leerkrachten brengen naar kanaal 6 nou tjoem dit op een station dape maar je weet in volksmond wanneer men hoort dat je naar kanaal 6 bent geweest dat de meisje lek is abit loopie en no Bundesliga moro voor overkom a drempel die zie dat zal de begeleiding op school moeten gebeuren waardoor niemand verweten wordt tak na ai koekoe en rokoboom je leest haar tekening en volvo maar volgens mij dat mijn actie dochter Kitty Pelswijk van leggo uitkiezen voor als aan die kan gebeuren zonder voor de smaaiere takkie. Je bent afgestemd op kanaal 6. Je leest haar tekening en Volvo. Tapadek. En je kent hem van Wetty zo. Hoor, zo mij denk me bedoel. I won Esseboom, als je een 90s kids bent, heb je wel eens op een familiefeestje gedanst op deze tune, Isabitok. Wetty zo. Amani no man, en dat is hoor. Je kent het, want je hebt Chimboy voor 6, 7 jaar. Dat je tante Eleri dansie. Dan sta je op haar voeten en je beweegt, Isabitok, en je leert het. Nee, mijn grap, if you kiss one boe opvoeding. En je tante of je nichtje niet heeft leren dansen. Doordat je op haar voeten staat en dan beweeg je samen met haar mee. Dan heb je die goede opvoeding niet gehad. Dat je nog kan tak ik geniet voor je kinderjaren. Even, allemaal sang. Heb je ooit gestaan op je nicht of tantes voeten terwijl ze je leert dansen? Steek je vinger op. Oké, zak je vinger weer bij aan het werk. Zo, Arkishi, luister, hoor, begrijp, kijk en verstaan.
Iwan Esseboom, bekend van de Funmasters, is gehuldigd, want im geberekend taki de mangama wa udu scratchy als symbool voor jarische amasette in Akaseko. Dus amana Kaseko Grandmaster Efukan Takasanso en Amasrefi. Hij is al 18 jaar terug in Suriname geremigreerd, want luku so my Gua Holland, Ta Holland, Kos Holland, mane Kaser Nambaka. Wel a mans Gua Holland lek van Kenny B singing, nou optie Amango City en Amandrei Kombaka. Hij woont al 18 jaar hier in Suriname en hij is heel trots en hij viert en heeft echt gewaardeerd naar een onderscheiding die Aman Kisun sing. Je leest tekening en Volvo. Dek. En dan lek van wat tra legend besingasan. Visi mano de so suma wanika hore. Je weet wie ik bedoel. Ik heb het over de Kawina legend Oom Sepp Lampapa. Ja, Wendel Sebeda en pa me bedoel. Suma, je bedoel Johan Sebeda. Na paf Diana. Ja, na Semma me bedoel. Arki, zie, luister, begrijp, hoor, kijk en verstand. Want actor heeft dem trouwlers. Het taxibedrijf tot en met nu toe. In Biggie Osof Kondre. Hoogste college van staat. Het precipitorief me, you. Nanga alles wat er gebeurt tussen de Atlantische Oceaan. Het Tumak, Humak en Akarai gebergte. De Marawijnen en de Korantijnrivier wordt besproken. Ook al gebeurt het op de Atlantische Oceaan. Het is onze oceaan. Na arki zijn gebeurd nou. Want ook Jeremia dat toe voor den biggie visiboto. Nanga een mogelijkheid om gelijk die vis aan boord te verwerken zijn afgekeurd. En ze zullen heel snel met spoed moeten vertrekken uit de Surinaamse wateren. Maar voor elkaar de fotrawang, want ze lijken op elkaar. Bijna kan je zeggen, het is een zesling. Alamala abba, sem fesi, sem bere, sem mofo. Kan de sem mananga pa. Misschien is het op dezelfde plaats gemaakt. Dat bedoel ik. Oh zo, je leest tekening en volvo. Maar, als aan luku, like Guy Chor. Wanneer ik zeg Guy Chor. En je volgt een programma die zich bouwt aan piste. Dan heb je wel een idee wat ik bedoel. De ex-minister van Laat de Vissers vissen. Ik heb het over meneer Sout met Suraj Algu, na in attentie amarat bij de minister dat bij voor LVV, LVV, dat hoogstwaarschijnlijk in die tijd dat de man kisun sing afvergunning, dat de man mag konen de biggie ten trouwlers dat bij, maar, naar zeggen voor Amsat Abdulja van de NDP en meneer Mahinder Yogi van de VHP, dan moet er alles aan worden gedaan voor de man voorkom dat de biggie trouwlers die na een capaciteit voor 3800 pk na de boom biggie net met visverwerkingsmogelijkheid aan boord kon roof de heel visgronden voeren leeg, want dadelijk hebben wij geen verse vis die in onze wateren gevangen is. Zo. Je leest tekening en volvo. Dus die in Biggie Osof Kondre, de Nationale Assemblée, die heeft berekend dat de likkende Ram Surjan, een minister voor LVV, moest collect legwalesa voor de zaken uit de doeken, voor u kan begrijpen precies zie en volvo. Sa gebeurt in een specifieke kwestie, want if visie man no de, dan werkelijk dat den trouwler de kan komen, maar if de man de net Biggie tumsi, ik denk den om komoro zo. Je leest tekening en volvo. Dek. Wel, uko Jeremia taki. A voertuigenbelasting zal de import op wagens beïnvloeden. Hoe meer groter. Omoro big awagide, omoro yo paisandu assentiment. Auto-importeurs zullen eventueel importen moeten aanpassen, want een rij- en voertuigenbelasting om ik tak desma no one bij wagi sam sa P3 nanga P4 egwa lok tu, want dan morlof je paisanduga sentiment na so P1 nanga P2, dus adalek yoshi alama iwam chi RS of iwam fits of een fit isabito en de chiwagi dat inom mek aanreden, want krompel zo'n van wagi dat chi zo dus dan kan je krompel kom je enkel zo. Maar we weten nog niet als dat ding zal worden rij- en voertuigenbelasting. Misschien moet het ook worden aangepast naar vaar- en vaartuigenbelasting. Want soms daar pas je zoeken, dan moet je naar huis kunnen varen. Dus moet je zoals mij toch een vaartuigbelasting betalen in plaats van een voertuigbelasting. Nee, het is gewoon iets om aan te denken. Ik heb je gewoon een decologisch voorstel. Denken jullie even erover na, man. Zo, we arki, zie, luister, hoor, kijk, begrijp en verstand. Naar zeggen voor Raymond Belisser.
secretaris van de Vereniging van Auto-importeurs in Suriname, dan doordat de wagi dan moro bigi pay. Je sabi toch toe tak pay na gewicht jere. Ook kost moro door a rij- en voertuigenbelasting dat a import zeker zal worden aangepast. Zo, lik van Johnny Kamperveen ben taking. Wij ben en blijven benieuwd. Tapadek. En agerlijk de crimineri bradiskopu werkallergische jongens en met overuren. Een 51-jarige man is voor zijn woning te Paramaribo beroofd. 2 rovers, van wie 1 gewapend was met een mes als Crocodile Dundee, maakte hem zijn telefoon. $1000 Trump na 300 SRD strada afhandig. Dus hem geberekend taki let vesa man kase el sol de man krap jap tum tum amantiki jongens zo. Maar hem geberekend taki, de zaak is in onderzoek. Voor sabi suma na de crimineri bradiskopu disi. Tapadek. En ik weet niet of ik kan zo'n laf story. Ik weet niet als we moeten praten van slordige organisatie. Maar kom begin melden je dat werkelijk in een AdLife Center dat je op Amoro begin show van jaren disi. Old school en met een new school. En dan met denk dat een podium Amoro stevig. Want die popkan, nanga Shakademus employers, dem de wel chi eras takere. Im set wan boom boom podium no sana murder she wrote sanatory, murder she saw. Look all the old school maf mi nanga den temba en begin get ready for action. Maar arkis aan gebeur nou. Want ik zag dat filmpje ook langskomen. En met tak na ernstig de orgamande. Het leek wel zo goedkoop, zo slordig mogelijk opgezet. Want per P-Square ben je bezig naar een playback. Una lafo, het leek wel een beetje Melly Vanelli. Leek van mevrouw Bribra Beta Kasani. Dat weet toch? Nee, die is er nou maar lastiger. Want om eens maar valvo, tak dwars in een concert. Per artiest ik kot was geen even. Hij even wat danspasjes laat zien. En leek van een jam o start. En dan man een musical rhythm. Leek van maar zweef even gewoon lok toe. Om die vibe te brengen. Dat a heer podium Saka Sulu Valentino. Terwijl a playback en go gewoon door, jongens. Zij, na kodre, jongens. Hey, no, maar echt. Dus, even een rode kaart voor die artiest. Want misschien is hij te hard gesprongen. Misschien had men hem moeten zeggen van, hey, dit is Suriname, you must hold rekening, de podium is very zwak, isabi toch. Maar dat vader man bodu, if King Shango, want usap koyeba toch. If na koyeba, be kona pa het podium, be borok wa isap tak koyeba, voedo ne plegen. We zijn a big up G-Blij dat in België momenteel. Isap tak a master we volk had decologie. Im geberekend tak in een weekend. Dat ook kon kies een evenement na AdLife Center dat pe a artist P-Square kon Valentino dwars door a podium. Want im geberekend tak waf de vlak van podium. Beluku gewoon zwak, agerlijk en bak aan ben taekwondo bundes. Of kan de aan ben breng aan hard genoeg. Of misschien is het de schuld van die artiest nou. Kan daar maar jumpo toen zich gewichtig tapasan. Zo. Je leest haar tekening en volvo. Maar im geberekend tak gip a Shakademus en pliers plus a popcorn. Dan Migos Entertainment no kan make a fout dati. Je leest haar tekening en volvo. Tapadek. En de palen nemen wraak. Want zes ukoere tak wan paal fadon tap wan wagi. Dat gerlijk de wagis reventak nee. De Nelibas Corso wel een voertuig knalde een elektrische master tamansari. Want aka berekend taki a beton matif you. Werengi wan tramaf mi. Dat mirate berengi direct. Dus de tamansari. Dat was een auto volgens mij bezig om die score tussen die auto's en die palen te settelen. Want a bestuurder motor uit wan bocht dappe. Volgens mij wist hij niet meer waar hij die controle had gezet. Dat ma frigo dak berasa wan paal. Zo, hoop tak no as manokis tum si biji man keri. Rara, wat is de stand? Auto's tegen palen. Staan de palen nog steeds voor? Tapadek. En kom melden je, want het is dadelijk kerst. Als en indien je iemand wil verwennen met een kerstpakket, dat je weet toch waar Mimi Market is? Nee, kom melden je gelijk, want dat weet je. Dus heb je nou geforceerd, wat ga je bij elkaar samenstellen? Lekker snoep,
kuku uit Nederland. Isabi toch de best. En ja, aan een lauw sukursani wetaki. Na origineel, weet je waar Mimi Market is? Laat me je zeggen, dan weet je het gelijk. Aan een Moestraat, zuiver, Mimi Market. En aan een supermarket, na Mimi Market. Nou, wooi of een streefje. Lites, alasan, koek, snoep, dus je. Wat hier kerstpakket de maat is het is te giu. Bundesliga, netjes verpakt. Nee, wat later in een bakker naar de Dorothy. Dat je mitanga miranda adekoloog schreef. O dat is zo in geval je iemand wil verrassen. Arkiesi. Luister, begrijp en verstaan. Maar wat verrassing komt te wanen, komt niet aan Nationaal Leger. Maar het komt wel niet van Mimi Market hoor. Het komt van de Volksrepubliek China. Want in geberekend taki minister Ronnie Benschop van Defensie heeft vrijdag uit handen van Lu Quan, de ambassadeur uit de Volksrepubliek China, de sleutels ontvangen voor multifunctionele voertuigen, graafmachines, landbouwmachines en bouwvoertuigen. Alles voor het Nationaal Leger. En in geberekend taki Suriname nanga China op een behoorlijke band, aan een buitenband, aan een binnenband, aan een uitlopende band. Je begrijpt wat ik bedoel? Maar jarigba we taekwondo san Bundesliga. En mi, ja, tuurlijk, adekoloog in een ondernemersavond betak live nanga ambassadeur voor China. Pa masoru tak, boem voor san kan taekwondo Bundesliga. If je leest haar tekening en Volvo. We die ben de adekoloog. Afgestudeerd van decologische faculteit. Gespecialiseerd in die decologische wetenschappen. Master in decologie. EGG gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig gezellig gezegd, in UAG-programma. Dabadek.